Deze wedstrijd wordt mede mogelijk gemaakt door OBC-team. Worldwide Onboard Couriers Network. We fly for you. Anytime, anywhere. Welkom bij de Herendubbel tussen Content Almere en Duinwijk. Misschien wel een van de meest spectaculaire Herendubbels die wij dit seizoen gaan krijgen. Het is de grootmacht en kijk hier meteen de eerste punten. Flink wat energie. Heel hoog tempo. En dit wordt alleen maar geniet hoor. En dat het spannend gaat worden, daar kan ik u alvast gaan beloven. Blijf vooral zitten. Sowieso is het al heerlijk. Erik Pang tegen Jordi Hilwink. Die tegenover elkaar staan. Die nu ook een internet zal hebben. Dan dit Pang hier het punt. Jordi Hilwink slaat de shuttle uit. Ja, Pang wordt vergezeld door Dave Kodabux. En Jordi Hilwink met Birger Abt. En zo komen een aantal hele mooie rallies. Het is maar net welk team het beste team is, want de individuele kwaliteiten die zijn bekend. En kijk eens, Pang en Hilwink die elkaar veel opzoeken. Op Sportreport gaat hij ook nog de samenvatting vinden tussen deze twee heren. Terwijl Dave Kodelix daar ondertussen een foutje maakt. Maar dat is echt een zeer spectaculair duel hier in Almere geweest. Dus ook die mag zeker nog even bekeken worden. Als u tenminste van mooi badminton houdt. Anders zou ik het natuurlijk niet doen. Dus gaat flink stuk langs de baan. Door de Hipco de Bucks. Maar Duinwijk staat nog flink op voorsprong hoor. 12 tegen 18. Birger Abt. 14 tegen 9. Kijk eens wat een tempo, wat een niveau. Wat een energie. Terwijl de lens even wordt schoongemaakt. Ook handig natuurlijk. Maar we gaan door. En het houdt maar niet op. De smash van Dave Kodabux en die is uit. En zo is het opeens gamepunt voor Duinwijk. En dat mag je best verrassend noemen. Dan gaan ze dat punt ook verzilveren. Spannend is het wel. En deze, jawel, gaat in. En zo wint Duinwijk gewoon de eerste game. Hebben de mannen goed voor elkaar dus. Maar kan Almere terugkomen? Dat zijn ze toch wel in de stand verplicht hoor. Maar tot nu toe is Jordi Hilwink blij dat het goed gaat. Maar nu lijkt het alsof Almere iets meer de leiding gaat nemen. En dat vertaalt zich uit. Ja, betaalt zich uit eigenlijk via deze smash van Dave Kodabux. Onhoudbaar daarvoor voor Birger. Die ook een aantal foutjes al maakte. In het vroeg stadium van deze wedstrijd. Zoals hier bijvoorbeeld. En zo loopt Almere heel erg gemakkelijk uit. Naar 7 tegen 2. Weer even een intermezzo tussen Hilwink en Pang. Oh, mooie rally. Wie gaat hem winnen? Kijk eens, en daar is het punt voor Almere. Door Dave Kodabux. Dat zijn mooie dingen in deze wedstrijd. En het gebeurde wel vaker. Ja, mooi om te zien dat in deze herendubbel alle energie erin wordt gestopt.
niet aan de andere kant van het veld, terwijl deze duidelijk uitgaat. Maar aan de overkant ziet u ook nog de vrouwendubbel. Dat betekent dat dit de eerste wedstrijd van de dag, van de dag is. En dus zijn de verhoudingen natuurlijk nog niet helemaal duidelijk. Maar dat lijkt zich nu wel te gaan tonen, want Almere is oppermachtig in de tweede game. 18 tegen 9. Weer een foutje van Jordi Hilbing. Die gaat wel heel ver uit hoor. Oh, slimme foutje van Erik Pang. Dus is daar een 20 tegen 9. En deze gaat erin hoor. Kijk eens de blijdschap daar bij Dave. En zo pakt Almere. Met de tweede game met 21 tegen 9. Dat is 5 voor. Die voorsprong. Dat terwijl je de eerste game gewoon met 16 tegen 21 verloor. Birke Abstaard met een mooi punt. En we gaan door. En uiteindelijk is het Almere. Met een punt. Omdat Birke hem daar op zijn lichaam kreeg. Ja, dan is het lastig tegenhouden natuurlijk. Hier weer zo'n gevalletje. En nu duikt Birke erop. Maar Almere kreeg het punt uiteindelijk, want die was gewoon binnen. Dus dat is een verkeerde keus. En hoe loopt het dan af in deze derde game? Want Almere staat hier met 11 tegen 4 voor. Tot er flink weer op gesmashed wordt hoor. En kijk eens. In het net. Erik Pang stond klaar om de shuttle op te wachten. Maar dat was helemaal niet nodig. Lukt het Duinwijk dan nog om er een wedstrijd van te maken? De intentie is er wel, maar Almere is te goed lijkt het. Kijk eens. Hoe aanvallend moet je spelen voor Duinwijk? Maar dan is er één smash daarvan Erik Pang. En dan is het punt gewoon binnen. Ja, de sport kan soms heel simpel zijn. Maar hier wordt het aanvallende spel niet altijd beloond. Hier is het opnieuw Almere dat tegenhoudt. Maar verdedigend staat het zo goed. En op dat moment scoort natuurlijk Duinwijk. Ja, dat wil je altijd. Dat zal je altijd zien. En ook deze shuttle was in. Ja, het viel buiten de camera weer. Ja, het veld is natuurlijk. Relatief groot als we er dichtbij willen staan als sportreport. Dus dan kan je soms niet elke lijn vullen. Maar hier gaat Almere richting de overwinning. Hier bij een stand van 20 tegen 12 en het is al voorbij voordat ik het gezegd had. En zo wint Almere in 3 games van Duinwijk. Terwijl ze de eerste game nog verloren.